Kijk, jij had een normaal leven daarvoor ja. en toen plots kom je uit narcose en dan merk je dat het leven niet meer hetzelfde zal zijn. Hoe reageer je daar dan op? Ja, uh, eerst met de van ongeloof. Die... Ongeloof is eigenlijk het juiste woord. Ongeloof is eigenlijk het juiste woord wat lijken hier hanteert. Dat was bij mij dus ook mijn eerste gewaarwording dat ik dacht, dat, dat kan niet. Dat, uh, dat me. Dat... Excuseer. Excuseer, excuseer, dames en heren. Dus ehm. Uh, je probeert dan terug uh, je toekomst te... Ik, ik begrijp echt niet sorry, wat er, echt, er hier nu aan het gebeuren is. Sorry, echt. Echt sorry, sorry. Excuseer dames en heren. Dat betekent ook dat je uh, bijvoorbeeld uh, ja seksualiteit ook een uh, groot probleem bijvoorbeeld wordt. Ja, mijn vriend heeft het gewoon uh, gedaan gemaakt en ik neem hem daar ook niet wel. Mm -hmm. Plus het feit als je als je met als, als je met seks omgaat. Is het niet alleen het fysieke dat telt, maar ook soms de, de lieve woordjes? <laughs> ja, ik vind dus dat hij het echt niet kan horen. Meneer, dan moeten we nu nog antwoorden of nu? Goh! Dan zwijg ik liever. Dank je, dank je, excuseer. Excuseer ik uh, voor de mensen thuis bij excuusie voor ik uh, ik um, we een, een, uh, een vraag uit het publiek uh, aan de uh, ja meneer je had uh, een, een, uh, een opmerking een, een ik heb het zelfs, ja. ik uh, ben eigenlijk ben een in de in jullie boek gekwetst uh, geraakt aan de stem aan de stemman maar. Ik vind het dat ja, dit kan Ik vind het te vrij ergelijk, meneer, te veel aan de Dit kan niet. Dit kan niet. Ik niet Nee. Het was een complot. Men wou mij gewoon weg. Er waren genoeg indicaties voor. Normaal gezien kan ik mijn programma altijd rustig voorbereiden met de praatgasten. Die avond kon Valère er zogezegd niet op tijd zijn. Plot stond de voltallige BRT-directie daar binnen.